Duik rechtstreeks de openingsscène van A New Hope in met 75407 Lego Star Wars logo. Dit zijn de iconische letters waarmee het lang geleden allemaal begon. Eens even kijken welke letters er nog meer op de doos staan. Naast dat fantastische Star Wars dat direct in het oog springt, is dit een 18+ set. Dus er zitten best wel wat leuke technieken in, denk ik. En bestaat die uit 700 steentjes. Eens even op de achterkant kijken. Daar zien we een mooie tip van hoe je deze neer kan zetten in je kamer en je krijgt meteen een beetje een gevoel van hoe groot die is. Deze set is namelijk 30 centimeter breed als je hem in elkaar hebt gezet. Ja, ik stel voor dat ik dat dan maar ga doen. Ik ben inmiddels op de helft en ja, er is wel een probleempje. Ik heb hem per ongeluk in spiegelbeeld gebouwd. Grapje. Nee, het is een super gave bouwervaring tot nu toe. Heel anders dan je normaal gesproken een Star Wars set in elkaar zet. De steentjes gaan alle kanten op, links, rechts, boven, onder. Met snotbricks wordt ja, die vorm perfect nagemaakt. Ik moet zeggen, het ziet er ook gewoon nu al wel heel cool uit. De greebling tussen de letters, dat zwarte, heel gaaf gemaakt met die details. Er komt nog meer van dit aan, dus dat vind ik wel erg leuk. Wat mij opvalt is het haast verplichte roze steentje die in elke Star Wars set zit, is er weer bij. Dus ja, die gaat nu gebouwd worden. Ik stel voor dat ik gewoon begin. Dit is gemaakt van Lego. Van de Star Wars. En dan komt eronder misschien... Wars. Star Wars. 100%. Star Wars. Ja. Wow. Dit is heel erg vet. Dit is een bord gemaakt van Lego. Wat zou het dan moeten zijn? Ik dacht het al. Oh. Dit is een voertuig. Hij is af. Het Star Wars logo in 3D. En ja, ik moet zeggen, het is wel heel erg goed gelukt. Zowel qua kleur als qua vorm zijn het precies die iconische letters waarmee het allemaal begon lang geleden. En nu kan je die ja, zelf in je eigen woonkamer zetten. Je zou zeggen, ziet er super gaaf uit. Leuke toevoeging voor elke Star Wars verzameling. Maar zit er misschien nog wat meer bij? Ja, er zit een geheim verstopt in deze set. Onder het dak van de T, die kan eraf. En dan zie je, en dat is wel heel grappig, de openingsscène van de film A New Hope. Waarin de Tantive 4 wordt achtervolgd door een Star Destroyer van Darth Vader natuurlijk. Mooi afgewerkt, hele leuke technieken zitten erin. Absoluut een leuke toevoeging voor elke Star Wars fan die gewoon eens echt een naam wil geven aan zijn of haar verzameling. Of gewoon toe is aan eens ja, een heel ander soort beeld. Ja, ik wist het. Ja! Wars! Star Wars! Ik wist het. Oh. Maar hij is wel echt nog vetter dan dat hij al was. Vooral dat de Z en de T aan elkaar zitten, ja, is wel heel leuk. Ja, kijk eens. Ja. Nu zitten er 2 voertuigen op je Star Wars logo. Ja, het is een soort beeld. Dat kan je zo boven je bed hangen en dan kijk je zo elke ochtend zo. En dit is een ruimtevaart. Mag ik zien? Dit is even omruilen. I am your father. Bedankt voor het bekijken van deze video. Ben jij nou benieuwd naar nog meer Lego of ander speelgoed? Klik dan hier! Heb je al geklikt?